Menu, dat was Jenny Cullum en ja, we hebben een toch wel speciale gast bij ons hier vandaag als afsluiter van onze uitzending up-to-date, aflevering 391. De man heet, of de jongen mag ik wel zeggen, heet Thomas Fiesens. Hij komt uit Antwerpen en daarvoor moeten we hem eerst en vooral bedanken om zover te komen. Maar je hebt ook wel een boodschap over te brengen die heel interessant is, heb ik dat net gehoord in een voorafgaand gesprek. Thomas, je bent 16 jaar. Ja, dat is al heel merkwaardig, want je hebt een boek geschreven over tinnitus. Tinnitus, ik zeg het goed, voor mij was dat Latijn, het is waarschijnlijk ook Latijn. Tussen de haakjes staat er gelukkig gehoorschade. Bij mij kwam onmiddellijk de vraag op, 16 jaar, Thomas Fiesens, gehoorschade. Waarvan komt die interesse op een 16-jarige leeftijd over gehoorschade? Vooral om de mensen te waarschuwen over tinnitus en om ze ook steun te kunnen geven voor als je tinnitus hebt. Hoe dat je er kunt leren mee omgaan, maar ook om ze te vertellen hoe dat je het kunt voorkomen. Want het is natuurlijk beter te voorkomen dan te genezen. Dat is een waarheid als een koe. Maar de bijvolgende vraag ligt natuurlijk voor de hand. Je hebt dus zelf daaronder geleden. Ja, ik heb dat kunnen vertellen. Ik heb tinnitus opgelopen op school door te werken in een luide omgeving met veel slaapschade zonder gehoorbescherming. Het is vooral omdat er in scholen weinig aandacht wordt aan besteed hoe je gehoorschade kunt oplopen. Dat was uw ervaring? Ja, inderdaad. Ja. Dan ben je beginnen zoeken op het internet waarschijnlijk naar die toch wel, ja, mag ik het een ziekte noemen? Ja, het is niet direct een ziekte, het is meer een aandoening. Een aandoening. Ja. Goed, en je bent beginnen zoeken, je bent beginnen bladeren op het internet en daarvan uw interesse om een boek te schrijven. Om toch wel mensen te waarschuwen voor die tinnitus, mag ik het nu wel zo noemen. Ik heb onmiddellijk daarop ingespeeld en gezegd, ja, er zijn nu ook al normen bij rockfestivals. Je hebt onmiddellijk gezegd, ja, niet alleen daar, ook op school is er nood aan zulke beschermingen van de oren. Wat is er bij jou precies gebeurd aan uw oren? Als je in luide omgeving werkt, gaan er haren in je slakkenhuis, je haarcellen, gaan plat liggen waardoor ze eigenlijk niet meer al het geluiden opnemen en dan kan je hersenen een piep aanmaken. En dat hoorde de hele tijd, door en door, ook al is het geruis rond u, hoort altijd die piep. Het lijkt me toch wel heel interessant voor alle jonge mensen eigenlijk. Ja, en wat bij mij ook opkomt, je gaat het over de school, waar ligt de fout? Ligt de fout bij de leerkrachten, ligt de fout bij uzelf? Worden jullie niet gewaarschuwd van, je moet een speciale koptelefoon opzetten als je in die luide omgeving aan het werk bent? Er wordt inderdaad weinig aandacht aan besteed. Jongeren wordt niet verteld dat je door het werken met een slijpschijf, dat je daar gehoorschade van kunt krijgen. En daarom gaan de jongeren dat ook niet opzetten voor bescherming, omdat ze denken het is niet nodig. En dat is de fout die veel scholen maken. Je poging, je hebt een boek geschreven, is het vooral de bedoeling om de mensen te sensibiliseren, om ook naar scholen toe, mensen, je bent er eigenlijk niet goed bezig, het zou moeten verplicht worden om een speciaal gehoorbeschermer te dragen? Ja, het is vooral algemeen eigenlijk, niet alleen de scholen, maar ook festivals, voor als je weggaat voor gehoorbescherming ook te dragen. Soms lijkt dat wel eens stom voor op een festival met oorstoppen te staan, maar ze hebben tegenwoordig ook oorstoppen die doorzichtbaar zijn, die je niet ziet zitten. En die beschermen voldoende zonder dat de muziek vervormd wordt en je gehoor ook beschermen. Ja. Goed, we gaan het zo meteen hebben over het boek zelf, maar eerst een beetje muziek, Roland. Ja, even bij de lijst aanschouwen. Elvis Costello komt eraan met de grote C, is dat Chelsea